Hallo en welkom bij deze nieuwe serie Super Meatstein. En vandaag gaan we eens even het bos in. Lekker gezellig met me. Brin. En. Hey, wat doe je? Waarom slaat hij mijn vriendin? Dat vind ik niet kunnen. Oké, waarom ben ik in het bos met iemand die mijn vriendin slaat? Oh. Oh wow. Oké. Hey, wat doet hij met mijn vriendin? Hij zit gewoon mijn vriendin te spelen. Oké. Wat is dit allemaal? Oeh, walljumps. Nah. Hij vindt het normaal ofzo. Ik vind het niet kunnen. Oh, is dit... Oké. Okay. Oeh, ga ver springen. Wauw. Hij is gewoon echt de dikke sadist. Kijk dat dan. Die poppies tegelijkertijd. Oké. Okay. Wat is dit? Ik moet... Walljumpen. Oh. Wat is dat? Oh, ik kan hem ook niet doen. Ik heb in ieder geval een A+. Mijn leraar zou trots op me zijn. Oké, okay. Ik moet... Kan ik naar links? Oh, ik ga gewoon dood. Hey, wat is... Hallo? Warp Zone! Oh wauw, dat klonk echt als Mega Man. Oké, dat was vrij simpel. Nee! Oké. Oh wauw, ik heb heel weinig levens. Duidelijk. Oh, kom op. Dan ga ik anders spelen omdat ik weet dat ik minder levens heb. Dan ga ik het niet voor elkaar krijgen. Nee. Nee. Dat wordt hem dus niet. Misschien zometeen nog een keer. Kom op. Dat is nog een vrij simpel spelletje tot nu toe. Zo moeilijk toch? Oké, een A+. Een beetje gevaarlijk zo met die... Oh. Met die slijpschijven. Die moet die dan niet hebben gezet. Oh. Nou, dit is niet zo moeilijk, jongens. Draait dit nou dit spelletje om? Ik heb gevoel alsof ik iets over het hoofd zie of zo. Oh, er gebeurt iets met die stenen. Wat zit daar? Oh, oh wauw, dat is wel iets gevaarlijker. Oké. Okay. Maar ik tel er niks voor. Vuur. Dat is vuur. Ja, dat is vuur. Oh. Lekker, waarom? Oh. Oké. Okay. Misschien toch wel iets lastiger. Of niet? Haha. Hé, hey, zag ik dan alweer zo'n warp zone? Kijk of ik daarbij kan komen. Een warp zone! Tada. Ik moet haar redden. Wat? Wie is dat? Oh nee, mijn aardsvijand. Pixels. Commander Video. Oké. Okay. Oh. Oh wauw, dit speelt echt wel anders. Behalve dat het even makkelijk is. Wat? Ik zit vast ofzo. Oh. Maar zeg ik nou dat ik kan gewoon in de lucht blijven hangen. Oké. Okay.
Maar niet als ik val, alleen als ik spring. Wat de hel doet hij? Oh, dat werkt er niet ofzo. Dat werkt er niet. Oh, ik kan maar één keer natuurlijk vasthouden, niet meerdere keren. Oh, ik probeer het meerdere keer vast te houden. Frustrerend. Ah! De epilepsiepixels. Ze willen me hebben. En dat lukt ze ook nog. Ah, kom op, dit moet kunnen. Ik heb dit. Waarom bukt hij zo raar uit? Dat is echt... Volgens mij klopt dat niet. Het is zo stom de hele tijd. Blijf springen. Heb ik hem nou gehaald? Ah, jee. Yeah. Oké. Proberen we het nog een keer. Zit aan. Oké. Oh, wacht even. Volgens mij die dingen wel zien liggen in de levels. Moet ik die toch maar oprapen. Eerst moet ik mijn vriendin redden. Wat dus niet lukt ofzo. Oh. Oh. Nee, dat gaat niet werken, nee. Misschien moet ik dat anders aanpakken. Kijk. Lukt me wel. Ooit. Wacht maar hoe moeilijk het gaat worden. Oh, wat is er dan? Ze gaan schieten. Oh, afschieten. En toen plet ik mezelf. Kom op. Ik kan het. Ik moet niet omhoog gaan. Waarom ga ik dan omhoog? Ja, yeah, ik heb het. Oh. Hij is echt een hufter gewoon. Hij heeft mijn vriend te slaan. Mijn vriendin. Of ik weet iets niet, dat kan natuurlijk ook. Ja. Dat was heel slim. Vooral op de cirkels. Hoe heet zo'n ding eigenlijk? Het is niet een tandwiel, een tandwiel zijn niet scherp. Ik kom er even niet op. Kijk naar springen dan. Nou, dat was niet nodig, maar wel episch. Oké. Oh, dit wordt er niet makkelijker op. Ofwel. Kijk bij mij. Komt natuurlijk omdat ik de beste ben. Oké, dat heb ik niet gezien. Ook niet gezien. Kom op. Ik kan het gewoon over zo'n stom dingetje heen. Oh. Wat is er boven? Oh. Dat was een warpzone. Ik wil die warpzone. Oké, misschien moet ik niet erop afspringen wanneer het grote, scherpe, draaiende ding op mij afkomt. De devil... Kan ik niet gewoon op deze manier overheen? Kijk. Wat is dit? Ah yeah, warp zone! Oké. Okay. Dit is echt Game Boy. Achter. Oké. Okay. Oh yep. Oké, dat was de eerste. Waar ben ik? Oh, daar. Hij gaat soms niet goed met als ik shift ingedrukt heb ofzo, volgens mij. Oh, ik zie nu wat hij aan het doen is. Ik moet heel snel bij zijn, anders op mijn vriendin. In de cirkelzaag, dingen. Oké. Oh, hou eens op met stomme bug. Wat is dit voor bug? Ik heb het nooit eerder meegemaakt. Oké, dat is misschien niet de meest tactische zet. Oh,
Oké, dat kan beter. Oh ja, ik heb maar een bepaald aantal levens. Maar gaan we verder. Proberen we deze nog een keer zonder de warp zone. Dat ging beter dan verwacht. Kijk, ik ging hier links toe langs. Ah, hij zit soms vast in de grond ofzo. Ik weet niet wat het is. Heel raar. Oké, dat is gevaarlijk. Maar te doen. Oh wow. Nee. Dat kan beter. Kom op. Laat me naar links. Oh, ik moet er shift in gedrukt houden. Dan ga ik snel naar links. Of ik moet op een andere manier eruit wegspringen. Kom op. Kom op. Oké, ik heb dit. Oeh. Dat had slecht af kunnen lopen. Yeah. Gaat in Becky. En dan nu. De boss battle. En Luna. Nee. Oh jeetje. Wow. Dat is wat ding. Grote mega kettingzaag. Zit mijn vriendin erachter wat? Kom op. Zelfs de eekhoorntjes worden bang van. Ik denk dat ik daar boven langs gekund. Maar niet uit. Gaat nog goed, gaat nog goed, gaat nog goed. Oh, spring. Oh yeah. Haha. Lekker voor je. Nee, waar gaat hij heen? Ik wil vliegen. Ah. Oh. Alle diertjes in het bos zijn dood. Heeft er nog één? Al zijn vriendjes zijn dood. Wow. Oh wow, ik heb geen Dark Worlds, geen bandages. Wat zijn Dark Worlds? En ik mis nog één warp. Oké dan. Nou, dat was hem voor deze keer. Tot de volgende aflevering. Tabé.